deze meneer ken ik je. Dat is Peter de Kubber van het Jeroen Bosch ziekenhuis. Jo Timmermans en ik zag Aart Wijnen. En dit is, Lips, met zijn achternaam heet hij Lips. En meneer Dona, rechtsonder ken ik ook. Waar kent u die van? Ja, hij is ook van de politiek volgens mij. Wethouder? Ja, iets geweest. Ja, geweest of? Nee, ik ken maar weinig heren hiervan. En twee dames die erbij staan. Nee, ik ken maar weinig... Ik denk dat hun van het stadsbestuur zijn of zo. Die is van de twee snoeken. Architect. Dat is... Ik ben zijn naam even kwijt. Dit is een oude wethouder. Ik ben zijn naam ook even kwijt. Dat is natuurlijk de burgemeester. Dat is meneer Koen Vree van het Koning Willem I College. Dat is meneer Weterings. Ja, hij lijkt wel op... moet het is, weet ik niet. Hoe heet die? Die goeroe? Koen Vree? Koen Vree, ja. Ja, klopt, ja. Dit is Roderick. Ja, van de Mortel, hè? Roderick van de Mortel. Is burgemeester in Vught geworden. Emiraten, want. Nee. Zal de commissaris van de koningin op? Ja, dat is wel jammer. Ja, lijkt er wel op. Er staan trouwens maar weinig dames op, zie ik. Ik zie er maar twee dames op staan. Jongen, jongens, hè. We hebben die foto lelijk gemaakt. Of die mensen zijn uit Rijk zo lelijk, dat weet ik ook niet. Nou. Ja, wie is de baas? Ja, dan heb je het natuurlijk over de burgemeester. En dat is Tom Rombouts. En de commissaris, hè? Waar stond hij nou even? De commissaris van de koningin. De baas van den Bosch, de burgemeester uiteraard, Rombouts. Hè? De baas. En dan kom ik, zit er vlak achter. Hè? Jij bent ook zo'n baas? Ik ben een klein baasje. Nou, en Jo Timmermans, die denkt geloof ik dat hij de meest invloedrijkste is. Maar ik geloof dat dat nog wel tegenvalt. Ja, die is bij ons erg populair. Wie is bij jou erg populair? Een Jemmer van de Donk. Ja. Worden wij niet bij door onze spijt? Oude burgemeester. Van de kerk, lokale burgemeester. Dus is een wethouder. Dus ook een wethouder. Oh. En wie is nou echt de meest invloedrijkste, denkt u? Ik heb zijn naam niet komen. Dit. Meneer Van der Donk. Ja. Logisch, ja. Hè? Logisch. Bedankt, hè. Ja.